Voor een cadeautje of voor uzelf? Ja, maar het mag wel zo. We hebben in augustus 3,5 keer de hoeveelheid gehad van vorig jaar. We hebben in september 2,5 keer de hoeveelheid gehad van vorig jaar aan bezoekers. Kijk, wij draaiden zeg maar in 2017 een dikke 10.000 bezoekers. En wij zitten nu al op 22.000 bezoekers. En we staan elke dag tegenwoordig met 2 medewerkers vanaf de maand april van dit jaar. Want voorheen stonden we gewoon alleen in dit winkeltje. Want een paar tientallen bezoekers kun je best in je eentje aan, dat is geen probleem. Maar als het te hoop loopt, ja. En al die groepen natuurlijk. Maak je mij wel eens een nevenkeerpje? Nou, heel soms, maar we hebben daar een oplossing voor. Dan zitten we gewoon stampvol, dan kunnen we er echt niemand bij hebben. En dan hebben we een klein krijtbordje wat we aan de deur hangen, wat mensen dus kunnen lezen vanaf buitenaf. En dan hebben we de deur op slot. Wat vindt u van Leeuwarden als stad? Geweldig mooi, ik was er nooit geweest. Het is de eerste keer dat ik in Leeuwarden ben en het bevalt heel goed. Een mooie stad en ik kan me ook voorstellen dat Leeuwarden zijn uiterste best gedaan heeft om de culturele hoofdstad van Europa te worden. Ik kom zelf uit Limburg, Maastricht was ook in de race en die hebben het helaas niet gered. Maar nu snap ik waarom Leeuwarden het wel heeft gered. Ik had er wel wat rekening mee houden dat het dit jaar wel eens drukker dan anders kon wezen. Dus qua mijn privéleven en planning was prioriteit nummer 1 dit jaar. Ik denk 2018, daar ben toch de kret en de brei. Daar moet ik bij wezen. Dus geen vakanties. Ik denk wel, die haar zanggoed visitekaartje al jongen als tijd. Nou ja, daar komen versmeesters nog wel waarom. Als Green zo'n hinder al del zet, dus dat weten we het wel, dan gaan we het goed hier. Denkt u, komt u hier in de toekomst misschien nog een keer of heeft u het nu wel gezien? Nee, ik heb het nog niet gezien. Nee. We zijn nog 3 dagen hier en dat is gewoon te kort. Dus wij komen beslist terug.